Afgelopen zaterdag was een kijkdag op de bouw van het Zorghuis in IJsselstein. Alle geïnteresseerden konden een kijkje nemen achter de bouwhekken van de nieuwe zorginstelling. Het Zorghuis wordt een thuis voor mensen met dementie en mensen met een verstandelijke of meervoudige beperking. Het initiatief voor een dergelijke instelling in IJsselstein ontstond een aantal jaar geleden door mensen uit het dorp zelf. In 2006 zijn een drietal dames uit IJsselstein met het idee gekomen om een zorghuis in IJsselstein op te richten. Omdat ze binnen de eigen concepten van het zorg waar ze op dat moment werkten een beetje vastgelopen waren. En ze terug wilden naar kleinschalig wonen, kleinschalige zorg in het eigen dorp. En de kleinschaligheid is dus een belangrijk thema in de realisering van het Zorghuis. De instelling is bedoeld voor mensen uit IJsselstein en omgeving. Er worden 24 appartementen gebouwd, waarvan 16 voor dementerende ouderen en 8 voor jongvolwassenen die meervoudig gehandicapt zijn. Er is 24 uur per dag professionele zorg aanwezig die op een betrokken manier wordt geboden. Bij de groepen komen 2 zorgechtparen te wonen. Die wonen dus in het gebouw zelf. En die imiteren als het ware een gezinssituatie samen met de bewoners na. We krijgen straks dus 3 groepen van 8 bewoners die als het ware, zoals traditioneel en zoals vroeger, een gezinssituatie vormen. Op de kijkdag waren niet alleen nieuwsgierige bezoekers afgekomen. Er waren ook mensen aanwezig die serieus overwegen om toekomstige bewoners aan te melden. Ik heb een dochter met een beperking, die woont op dit moment in een woongroep in Maasbree, dat is van Daalzicht. Ja, en Daalzicht is toch een hele grote organisatie. Wij vinden hem zelf wat te groot en kleinschalig. Ja, dat trekt mij eigenlijk toch meer. Vandaar dat we eigenlijk komen kijken. Wat vindt u ervan? Ja, geweldig. Ja, we hebben zelf ook verschillende acties meegedaan om financieel bij te dragen. En ja, dat het door het dorp gedragen wordt, ja, dat is natuurlijk fantastisch. En stel dat mijn dochter hier komt wonen, ja, dan woont ze gewoon in het dorp waar ze geboren is en opgegroeid is. En ja, dat zou heel fijn zijn. Ja. Op dit moment voert het Zorghuis al gesprekken met toekomstige bewoners. Zij kunnen zich al inschrijven voor de woongroep. Ondertussen lopen landelijk de discussies rondom de forse bezuinigingen in de zorg hoog op. Toch denkt de organisatie dat dit geen invloed heeft op de toekomstige bewoners van het Zorghuis. Nee, wij zelf denken dat dat voor ons geen gevolgen heeft, omdat wij dus de categorie mensen die niet meer in een thuissituatie kunnen wonen, verzorgen. En voor die categorie, de persoonsgebonden budgetten, de PGB's, die blijven voor die categorie in stand. Dus wij verwachten en hebben ook de signalen dat het voor ons geen effect heeft. De bouw is op dit moment halverwege. Het dak is geplaatst en de afwerking van het gebouw kan beginnen. In mei 2013 zullen de eerste bewoners hun intrek nemen. Venray krijgt een avondwinkel. Over enkele weken opent kleine supermarkt C&C zijn deuren. De avondwinkel komt in het pand op de hoek Marktstraat-Schoolstraat. De kleine supermarkt is de eerste in Venray en omgeving. Er bestaat nog geen avondwinkel, dat is de eerste. En zover ik begrepen heb, eerst in heel Noord-Limburg. En ja, het is niet uniek, maar wel uniek in deze omgeving. Maar niet in heel Nederland. Dus als je zei in Amsterdam heb je dat genoeg en grote steden. Ik zal het geen gat aan de markt noemen, maar het is iets waar mensen wel behoefte aan kunnen krijgen, zeg maar. De supermarkt zal door de week open gaan van 6 uur 's avonds tot 1 uur 's nachts. Op vrijdag en zaterdag is de winkel tot 4 uur 's nachts geopend. De winkel verkoopt een breed assortiment aan boodschappen, maar met beperkte keuze. Veel variaties zal het niet zijn, zoals ik al eerder zei, je zult hier niet 10 soorten tandpasta tegen moeten komen of zo. Misschien 1 variatie, misschien net 2. Wel bijna alles, behalve alcohol. Waarom geen alcohol? Ja, helaas via de gemeente geen vergunning voor gekregen om overlast te beperken en dergelijke. Voor die overlast zijn enkele buurtbewoners bang. Zij hebben een bezwaarschrift ingediend bij de gemeente. Ze vrezen dat de avondwinkel 's nachts hangjongeren zal aantrekken. Ook op Facebook ontstond een discussie over de toekomstige avondwinkel. De eigenaar zelf denkt dat er geen extra overlast door zijn winkel zal ontstaan. Voordat wij hier op deze locatie kwamen, hebben we eerst geïnformeerd bij de gemeente en die hebben ons aangeraden om in het centrum iets te gaan zoeken. Om overlast en dergelijke te voorkomen. Dus we zitten midden in het centrum,
Maar normaal gesproken sowieso heel veel hangjeugd is en uitgaansvolk. Ja, het zal niet meer of minder worden, het zal gewoon hetzelfde blijven. Ik zie geen verandering in komen, alleen omdat wij hier zijn. C&C gaat naast de avondwinkel ook via een webshop boodschappen thuis bezorgen. De avondwinkel hoopt zo snel mogelijk open te kunnen gaan. Met video's op YouTube je geld verdienen. Het lijkt voor een oudere generatie misschien wat gek. Maar voor de 20-jarige Dylan en de 19-jarige Mert uit Venray is het een fulltime job. 2 jaar geleden begonnen Dylan en Mert met het maken van filmpjes. Ze plaatsten deze op internet en het bleek een succes. De video's werden meer en meer bekeken en YouTube benaderde hen om zogenaamde YouTube-partners te worden. Nu 2 jaar later hebben de jongens samen het snelst groeiende Nederlandstalige YouTube-kanaal, groeit het aantal abonnees met gemiddeld 200 mensen per dag en maken ze video's die wel 150.000 keer bekeken worden. En dat allemaal met korte filmpjes waarin ze zelf de hoofdrol spelen. Hey mensen! We hebben er weer zin in! Dus we maken sketches, we maken ook video's waar we gewoon in de auto zitten, de camera op het dashboard neerzetten en dan beginnen met praten. Dus gewoon pure improvisatie. Maar blijkbaar vinden mensen de conversaties die we hebben al zo grappig dat ze daarna gaan kijken. De doelgroep van Dylan en Mert zijn jongeren tussen de 12 tot 24 jaar. In Nederland zijn de Venraynaren dan ook zeer bekend onder deze jongeren. Naast de stapels fanmail die ze beiden ontvangen, worden ze ook regelmatig op straat herkend. Als we door de stad lopen, dan zijn er altijd wel mensen die om een handtekening vragen of op de foto willen. Of dan krijg je achteraf nog berichten van, hey, ik zag jou daar en daar lopen. Het meest bizarre is ja, toch dat we tijdens de YouTube Gathering, dat is een bijeenkomst waar de fans ons kunnen zien. Daar hebben we dan 3-4 uur lang handtekeningen staan uitdelen en dat was wel, dat blijft toch altijd wel een beetje apart. Doordat de Venrayse jongens zoveel viewers hebben, benaderen veel bedrijven de YouTubers om mee te doen aan hun campagne. Dylan en Mert bedenken een concept en verdienen met deze reclame hun geld. Aanstaande maandag vertrekken ze zelfs naar Amerika voor een project. Nou, we gaan in opdracht van Dr. Utker Big Americans naar Amerika om een roadtrip te maken. En wat we precies allemaal gaan doen in die roadtrip is nog een verrassing. Maar alles wordt opgenomen en de video's die komen op ons kanaal. Het fenomeen van YouTubers die hun geld hiermee verdienen is vanuit Amerika overkomen waaien. Hoe lang het populair blijft en Dylan en Mert dit als baan kunnen houden, weten zij met de snelle online ontwikkelingen ook nog niet. We zijn zelf wel echt bezig met het werken naar de toekomst. Dus we zijn zelf wel bezig met nieuwe projecten bedenken, nieuwe strategieën om toch in dit wereldje te blijven. Want het is natuurlijk wel echt super om dit als werk te hebben. Dus we willen ook het liefst zo lang mogelijk doorgaan. Schat, we gaan nu de milkshake-vlog afsluiten. Wacht even! Ik hoop dat jullie de milkshake-vlog leuk vonden. En de volgende week dinsdag is er weer gewoon een nieuwe milkshake-vlog. De oudste woningen van Venray worden gesloopt. In plaats hiervan komt een project met koopappartementen en commerciële ruimte. Dit project valt in het grotere plan De Laathof, waarbij het terrein tussen de Hoenderstraat, Eindstraat en Bonte Koestraat wordt opgeknapt. Projectontwikkelaar Zuiderland Venrode kocht de oudste woningen van de familie Jeuken in januari van dit jaar. Familie Jeuken heeft het in eigendom gehad, meer dan 30 jaar in feite. En het is 30 jaar lang ook niet bewoond geweest. Panden zijn 200 jaar oud inmiddels. En de familie Jeuken die wilde het wel verkopen, maar dat lukte niet, omdat het op de gemeentelijke monumentenlijst stond. Dat is nu in 2010 is dat eraf gehaald. En wij hebben daarna afspraken gemaakt om een nieuw plan te ontwikkelen. En we hebben begin van dit jaar de panden gekocht en daar komt een mooi nieuw project op. Het project De Laathof start met de sloop van de Witte Huizen. Op deze hoek komt een nieuwbouwproject in een historische stijl. Op de begane grond komt ruimte voor commerciële doeleinden. Daarboven zullen 4 appartementen verrijzen in een grootte van een 70 tot ongeveer 150 vierkante meter op de hoek. En aan de achterzijde van dit plan, wat precies hierachter ligt, daar zullen 6 studio's gerealiseerd worden door ons. En die zullen ongeveer 50 vierkante meter zijn tot ongeveer 70 vierkante meter. Het nieuwbouwproject is de start van hervorming van het gehele historische kwartier. De projectontwikkelaar knapt de eigen panden in de Hoenderstraat op, waaronder het voormalig café Dolle Jan.
De straat zelf loopt tot aan snackbar De Hoender aan die kant. Daar staat nog een café leeg. Dat is ook van ons. We gaan dat café uitbreiden. En er komt een nieuwe horecagelegenheid in aanvulling op het uitgaanscentrum Venray. De verwachting is dat de vergunningen in het voorjaar 2013 gereed zullen zijn. Hierna wordt begonnen met de sloop en het bouw van het project.